cross through the night, become alive. Stay sharp, stay alert, after in the air. Music everywhere, keep your senses clear. Stay sharp, stay alert. Eyes open wide in the summer light. Your lips on the side, don't lose sight. Stay alert, cause we're in the air. Hebben jullie een speciale app voor... Ja, wij hebben een speciale app waar wij alles in vastleggen. Zodat wij dat ook later alles terug kunnen vinden. Ja. Net als bij de politie inzetten. En wat is op dit moment een hotspot in Middelburg qua afval, slordig afval? Ja, de wijk Douwendal is toch wel een behoorlijk hotspot. Ja. Nee, maar die hebben we al diep in de stad. Ook. Die is al vastgesteld door de politie, et cetera. Dat is een locatie waar ook betaald parkeren van toepassing is. Dus nemen we die gelijk eventjes mee en gaan kijken of dat de auto's voldaan hebben aan hun parkeerrechten. Dit doen we door middel van een scan. Maken we van een kenteken en dan krijgen wij meteen te zien of dat die akkoord is of nee. Ja, want iedereen betaalt nu eigenlijk een soort contactloos? Ja, iedereen betaalt veelal contactloos. Zien we wel dat er een enorme toename is. Of als we een vergunning hebben, dan mogen ze ook staan. Dan zien we precies allemaal terug op de scan. Ik wil graag eens een heel klein kijkje achter jullie schermen. Want jullie zijn inmiddels een flink team in Middelburg. Ja. En we zijn nu in het stadskantoor aan de Kanaalweg. Dat is jullie thuisbasis. Ja. Maar willen jullie je eerst even voorstellen? Ik begin even bij jou, Erik. Ja, ik ben Erik. Ik ben senior medewerker bij de afdeling handhaving sinds een jaar. En ik doe de operationele aansturing van het team handhaving van de gemeente Middelburg. En sinds hoe lang doe je dat? Een jaar. Oké, dat is... Okay. Ja. Maar jij klinkt als een Brabant, klopt dat? Ja, klopt. Ik kom oorspronkelijk uit Brabant. En hiervoor heb ik 27 jaar bij de Marseille onder andere gewerkt. Okay. En een jaar of 6 al in de handhaving. Dus ik heb de nodige ervaring. De uniforme beroep ken je goed. Uniforme, ja. Inderdaad. En wie is je collega? Ja, ik ben Kaylin Hart. Ik werk nu sinds november voor de gemeente Middelburg. En ik ben eigenlijk vooral op straat te doen als juniorbouwer. Oké. Okay. Ja. En als ik jou zie, dan is gelijk mijn eerste vraag die in me opkomt. Hoeveel dames werken er eigenlijk bij handhaving? Zo, dat is even een goeie. We hebben er nu, ik denk 5. 6. Oh, dat is best veel. Van, 6 of 7. Van 6 van de 12. Oké, dat is gewoon de helft. Dus dat is keurig verdeeld hier. Ja. Ja. En dan kom ik ook gelijk bij vragen. Dat is misschien voor straks op dingen. Maar ik kan me wel voorstellen dat handhaven, want dat heb je natuurlijk ook wel eens te maken met... vervelende jongeren, ik zeg maar wat, of iemand die boos is. Ja, klopt. Zijn vrouwen dan in het nadeel ten opzichte van mannen, of is dat een... Het ligt eraan. Het is echt de situatie. Ik weet wel dat ik meestal doordring bij mannen, en dat bijvoorbeeld mijn andere collega doordring bij vrouwen. Maar dat is meer per persoon is dat heel erg verschillend. Ik ben wel gefocust op de jeugd heel erg. Oké. Binnen de gemeente. Ik ben gewoon heel erg benaderbaar voor de jeugd en hun... Precies. Vertrouwen mij qua ook leeftijd. Ik ben 21 jaar, dus dat het ligt iets dichterbij dan... Een jong volwassene ben je. Ja. Maar puur fysiek, zorgen jullie ook altijd dat er een man en een vrouw samen gaan, of is dat niet nodig? Ja, het ligt een beetje aan qua diensten. Ja. Het is niet altijd haalbaar, maar het is wel altijd ideaal. Ja, we proberen eigenlijk altijd zo in te delen dat we de koppels uit een man en een vrouw bestaan. En we proberen het als met een ervaren collega en de jongere collega's die net in het vakgebied zijn gestapt, zodat ze die ook op niveau komen. Ja, dat is roze technisch niet altijd mogelijk. Maar ja, we proberen daar wel rekening mee te houden. Ja. En wat ook een vraag is die bij me opkomt, want ik weet nog dat, toen noemden ze het echt nog de BOA's, de handhaving werd nooit zoveel gesteld. En dat is volgens mij ergens in de jaren 90 kwamen eigenlijk de BOA's voor het eerst een beetje in beeld in Middelburg. En toen was het echt een team van 2 maar. Ja. Maar het klopt toch wel mijn indruk dat het echt wel behoorlijk is geprofessionaliseerd de laatste paar jaar. Ja, we zijn echt wel behoorlijke stappen aan het maken. En dat is niet alleen in Middelburg, dat is gewoon landelijk. Zie je dus een hele stijgende lijn qua professionalisering. Taakuitbreidingen zijn de laatste jaren bijgekomen. Begin jaren 90 waren er eigenlijk alleen de parkeerhandhavers die er dan waren. Maar inmiddels zijn er zoveel taken bijgekomen en hangen we heel dicht tegen de politie aan. We werken ook heel veel mee samen met de politie. Ja, en wij pakken ook gewoon veel dingen op. We staan in verbinding met de politie meldkamer. Jullie hebben veel, dat valt me ook op, jullie hebben veel en van handboeien tot... Maar het belangrijkste verschil is dat nog steeds met de politie, want jullie hebben geen vuurwapen. Nee. Maar hebben jullie wel überhaupt iets van een wapen of helemaal niks? Nee, de gemeente Middelburg heeft ervoor gekozen om de BOA's niet uit te rusten met wapens. Dus, en dan moet je bij de BOA's denken eigenlijk aan een wapenstok
pepperspray tot daaraan. Er zijn ook wel boa's in Nederland. En dan is met name de groene boa die wel met een vuurwapen lopen. Omdat die dus alleen in bebost gebieden en zo lopen. En dan is het stroperij te maken en dergelijke. Die hebben mensen natuurlijk vuurwapens bij de. En die moeten zich dan ook kunnen verdedigen. In, ja, in precies. Geval. Maar gemeente Middelburg dragen wij geen wapens. Nee. Wij zijn wel geweldsbevoegd. Dus wij mogen wel op het moment dat iemand ons slaat, mogen we ons wel verdedigen. En mogen we hem wel naar de grond toe werken. En dergelijke. Daarvoor hebben we dan handboeien bij, zodat we hem onder controle kunnen brengen. Echt iemand aanhouden, dat ja, dan weer. Dan halen we de politie erbij en dan dragen we hem netjes over aan de politie. En dan halen we die de zaak verder af. Oké, duidelijk verhaal. Globaal, wat doen jullie nou op zo'n dag? Het is nu zo'n vrijdag, het is natuurlijk redelijk rustig, maar wel veel toeristen in de stad. Ja, het is nu wel even druk hoor. Ja, het is in het hoogseizoen zitten we nu. En jij zei net al, je begint hier een dag, zijn we maar even met z'n tweeën. Ja. Maar normaal doe jij een briefing? Ja, normaal één van de senioren. We hebben 3 senioren in totaal. Beginnen we de ochtend met een briefing. Dan wordt uitleg gegeven aan het personeel wat er voor die dag aan bijzonderheden zijn. Wij krijgen bijzonderheden vanuit de politie. We hebben zelf bijzonderheden, extra aandachtspunten. Misschien is er een evenement op die dag. Nou, dan krijgen ze allemaal te horen. Dan wordt er een indeling gemaakt van de koppels. En dan gaan ze de straat op. Ja. En dan gaan we ons werk doen. Maar jullie krijgen ook allerlei meldingen. Toen ik net even binnenkwam, toen gebruikte je al een voorbeeld. Dat vind ik gelijk een interessante. Want daar krijg ik veel vragen over. Maar de bedelaars en zwervers in Middelburg. Ja. We hebben er één in de Lange Delft al een geruime tijd. En ik heb laatst geïnformeerd bij een politieagent, een wijkagent, van mag dat nou in Middelburg? En hij zei nou, heel veel verhalen over de APV en noem maar op. Maar het kwam er eigenlijk op neer dat het mag. Ja, klopt. Bedelen wel. Ja, kijk, iedere gemeente heeft de vrijheid om in hun APV, de Algemene Plaatselijke Verordening, om daar artikelen op te nemen. Nou, een van de artikelen is bedelen. Maar de gemeente Middelburg, de gemeenteraad, heeft daarvoor gekozen om dat niet op te nemen. Want een bedelaar, ja, dan krijgt hij een boete. Ja, waar moet hij de boete van betalen? Vaak zijn het ook zwervers die dan weer bedelen. Dus daar is voor gekozen om dus dat artikel niet op te nemen. Dus bedelen mag in principe, mits ze geen overlast veroorzaken. Want dan komen we weer bij de overlast. En ja, dan moeten we dus aan gaan tonen. Wat is dan de overlast? Waar bestaat die uit? Valt die mensen lastig? Nog een laatste vraag voor hier dan. Wat moet je nou doen als je bij handhaving wil komen? Want jullie hebben regelmatig vacatures, toch? Ja. Hebben jullie op dit moment ook nog? Ja, die komen er wel een aantal aan. Na de vakantie gaan we het team verder vullen. Want we hebben wel wat vacatures. En we gaan het ook uitbreiden, het team. Ja, want ik weet, kijk, helemaal in het begin was het een beetje projecten om werkelozen weer aan het werk te krijgen. Maar nu kan ik me voorstellen dat je er echt zelfs een opleiding voor moet doen. Ja, ik heb een 2-jarige opleiding gevolgd. Oh ja? Ja, nog 2 andere, daar zit ik dan mee in de klas. Dus we werken hier nu 2 jaar. En dan leer je eigenlijk alles om vakbekwaam te worden. En dan kan je hier, Want dit zie jij ook echt wel als je beroep? Of zou je uiteindelijk bij de politie willen? Naar de politie en dan hondengeleider. Oké. Ja. Maar dan moet je nog een laag, dan moet je naar de politie hebben. Ja, maar dan moet je nog een opleiding. Ja, zeker. Maar voor nu zit ik hier echt. Ja. Nou, supergoed. Maar je al wekelijks of dagelijks fietsen weg in de binnenstad. Die er dus of als fietswrak worden aangemerkt of die te langer dan 30 dagen staan. En die worden meegenomen en die worden hier allemaal in de opslag gezet. Dan zijn we verplicht om ze 13 weken in bewaring te houden. En na 13 weken komt er een kijkdag. Waar mensen dus nog een laatste kans krijgen om hun fiets op te halen. Komen ze niet, dan gaan ze naar een opkoper en dan worden ze oud ijzer. Oh, er staan ook nog gewone voertuigen? Ja, er staan ook gewone voertuigen die dus langdurig blijven staan. Die worden ook van straat afgehaald door ons. Neem nou even deze scooter, die zie ik als eerste, maar weet je toevallig nog waar je die hebt gevonden? Ja, die weet ik niet zo, kan ik wel zien, er zit een label op, dus daar staan waar dat die heeft gestaan. Maar die stond dan ergens al heel lang? Aan de granaat, ja, die zat er heel lang en dan op een gegeven moment hebben we hem gelabeld. En dan krijg je eerst een rood label, krijgt hij, en dan mag hij daar 30 dagen staan. En na 30 dagen komt er een oranje label aan. Er staan er wel meer scooters. Ja, er staan nog veel meer scooters. Zo, maar echt serieus ook. Maar de kans is toch wel groot dat deze dan een keer zijn gestolen, of niet? De kans is vrij aannemend, maar die worden allemaal gecontroleerd bij de politie. Of als ze als gestolen staan geregistreerd aan de hand van de kentekens. En ja, het blijkt dus dat ook veel mensen
Maar zo'n auto, hier dan bijvoorbeeld, ik denk, waar, wie laat dat nou ergens achter? Ja, vraag mij ook af. En dat moet je dan toch wel op basis van de kenteken kunnen achterhalen? Of is ja, nou ja, ik krijg een kenteken en dan krijg je dus uiteindelijk geen eigenaar meer bij te pakken. Buitengewoon, hè? Dan bij het RDW uitgeschreven en laat hem op straat staan. Die aanhangwagen is ook gevonden? Ja, die is ook gevonden. Krijgen we op een gegeven moment. Die wordt ook weggehaald. En een hondenkar? Ja. Buitengewoon, zeg. Dit is eigenlijk de opbrengst van de laatste weken, deze tijd die hier staat. En, kijk, hier is dat, het wapen van Zeeland-Gortstraat. Ja, goed. Mensen maken ook luxebrood artikelen. Oh, ja, ja. Ja, dat mag ook niet op deze manier. Die zetten hem dan in openbare ruimte. Ja, dat is natuurlijk niet wenselijk. Ja, ja, ja. Oh, er staan er nog zoveel. En dan achterin, dat is eigenlijk van het laatste half jaar wat weggehaald is. De laatste 13 weken hebben we dit allemaal weggehaald. Dit is dan de laatste weken. Doen jullie de elektrische fiets apart? Ik zie hier een klus. Nee, dat is een partij die is afkomstig van de politie. Die de politie weer gevonden heeft. Die hebben we even apart gezet. Want daar komen we toch, daar zijn toch ook nog regelmatig, want er zijn soms kijkdagen toch? Ja, er zijn ook kijkdagen. Binnenkort komt er ook weer een kijkdag. Maar jullie doen dus eerste hulp ook, als het nodig is? Ja, we hebben eerste hulp. Iedereen is opgeleid voor levensreddende handelingen. Dus EHBO met daar nog wat extra's bij. Water hebben wij en een hele tas, een grote EHBO tas bij met AED. Dus daar krijgen we ook meldingen voor. Ja. Dus als er een groot ongeluk is en jullie zijn er als eerste? Ja, dan verlenen wij de eerste hulp en zorgen wij ook dat de hulpdiensten ter plaatse gaan komen.